Dit gaat nu viraal, dat filmpje. Dit wordt over... Maar dit is niet het filmpje. Is dit de allergrootste misdaad in de Nederlandse televisiewereld... die de laatste 100 jaar gebeurd is? Maar het is hier nou aan de hand? Ja, maar Eus heeft het toch uitgelegd aan ons? Nou ja, ik heb Eus vanochtend gesproken. Ja. En ik begrijp het nu ook niet helemaal. In eerste instantie zei hij dus dat dit het filmpje zou zijn. Later heeft hij weer aan de redactie en ook bij Boulevard verteld... dat er nog wel weer meer is. Nee, er zijn 3, 4 mensen die werkten bij De Wereld Draait Door... die hebben op hun telefoon behoorlijk wat materiaal. Eén werkte bij Op1, andere werken ook hier op dat Mediapark. Die hebben heel veel materiaal, maar ook appjes naar vrouwen. Alles hebben ze. En die 4 willen maar 1 ding, is dat is dat hij nooit meer op tv komt. Dat is wel een nobel streven van Nee. Dat zijn klootzakken. Ja, nee, dat kan je wel zeggen. Maar aan de andere kant zijn ze ook wel heel erg vernederd, denk ik. En ze zijn ook wel heel, heel erg boos. Want ik zou het niet zo snel bij iemand doen. Jij ook niet. Dus als ik het dan al zou doen, dan heeft het mij wel heel erg geraakt. En deze mensen hebben dat filmpje. En die houden dat lekker voor zichzelf. En op het moment dat Matthijs weer eventueel over 6 maanden, 7 maanden... de terugkeer aankondigt... Dan komt hij. Dat noemen ze chantage. Dan komt hij weer. Maar kijk, dat filmpje, er is niet meer materiaal in die documentaire. Want die regisseurs heeft elkaar gegeven. Alles materiaal wat we hebben. Het is allemaal materiaal van de afgelopen 8 jaar... wat opgenomen is bij repetitie. Maar even voor duidelijkheid, ik had vanochtend Eus gesproken. Dit is het niet. Nou ja, hij zei dat dit wel een belangrijk onderdeel ervan was. Dat gaf je wel toe. Nou, maar als dit het is, jongens. Ja, maar waar hebben we het over? Ja, maar kijk, even voor als de geïrriteerde presentator. Ja. Eus moet echt duidelijk worden. Ja, maar hij is dat duidelijk tegen mij geweest. Ja. Precies tegen mij gezegd. Ja, maar vanochtend zei hij tegen mij weer dat dit in principe het filmpje was. En later zei hij dat er nog weer meer was. Maar dat dus wel die. Maar jongens, er is nu zo'n dik rapport door die commissie van Rijn geschreven. Ja. Die hebben met 200 mensen gesproken, honderden getuigenissen. Neem aan dat ze die filmpjes dan hebben laten zien. Los van het feit dat het best wel indiscreet is om interne redactiedingen te gaan zitten filmen de hele tijd een andere te lekken. Dat doe jij gewoon niet. Maar oké, die mensen doen dat kennelijk dus wel. Maar dan moet die commissie dit toch weten. En dan weten Vara dat. We zijn toch een beetje over uitgepraat nu. Wat is, ja, nu, de essentie wat, is even, wat is een ongelooflijk grote misdaad die ik hier voorbij zag komen? Nou, dit is niet. Nee, joh. Nee, maar, wat een onzin, man. Ja. Daar hebben we het maar over. Er schijnt dus wel meer appjes en dat soort dingen te zijn. Belangrijk, want dat is nog even. Hij zat bij ons in die uitzending. En dat was eigenlijk zijn kantelpunt. Dat interview met die kunstler, weet je wel, die toen aangaf dat er mensen over de tafel waren getrokken, neus aan neus. Mm-hmm. Echt intimidatie. En dat was voor hem het kantelpunt. En dat filmpje is voor hem niet het kantelpunt geweest, zei hij nog, voor de duidelijkheid. Dat heeft hij toen in onze uitzending ook gezegd. Alleen het filmpje heeft wel een beetje een eigen leven. Maar die mevrouw Kunstler van de VARA, die al die waardeloze contracten, die linkse VARA, die zo slecht voor zijn eigen mensen is, die allemaal stagiaires hebben lopen afknijpen, mensen aan alle punten hebben. En die gaat dan een presentator, het zo mogen doen hoor, de maat nemen. En denkt ze, daar ben ik er vanaf. Dan schuif ik het allemaal bij Van Nieuwkerk op zijn bord. Maar het gaat natuurlijk om de leiding van die omroep die gewoon een schandalig beleid heeft gevoerd jegens mensen. En met ieder jaar geweten dat er allemaal mensen de ziektewet in gingen. Van, we hebben het allemaal geweten, personeelszaken. Maar ze denken, we doen het presentatortje, hangen we even op, dan zijn wij er vanaf, kunnen we door. Nou, ik dacht het niet. Nee? Nou, dat vind ik onacceptabel.